De rust is teruggekeerd bij het Curaçaohuis. Dat blijkt uit een gesprek dat collega Marcozani Willems had met de interim gevolmachtigd minister van Curaçao Nederland, Errol Bisschop. Hij is begin vorige maand geïnstalleerd en hij zegt: we zijn nog ver verwijderd van waar we willen zijn, maar op dit moment voelen we ons zekerder binnen de werksfeer in het kabinet. Het is rustiger en de rust is terug. Ik durf te zeggen dat bij de medewerkers van het kabinet van Curaçao ook alles weer goed en rustig zal zijn. Het was natuurlijk een hele turbulente periode voorafgaand. Daarvoor waren ook verschillende onderzoeken gedaan. Hij gaf aan dat bij zijn beëdiging op 5 maart al 2 rapporten op tafel lagen. Op dit moment is de Algemene Rekenkamer aangekomen bij het kabinet van Curaçao. En zijn ze bezig om een onderzoek uit te voeren dat enkele weken zal duren. Maar bij elkaar, de rust is terug. Er is duidelijkheid waar de problemen waren en waaraan gewerkt moet worden. Aldus Bisschop in een gesprek met Marcozani.